Yes! Ja, daar ga je. De goedemorgen duik. Ga maar. Oh, wacht. Hallo, ik zing. Wacht, wacht. Ik zing. Zag je dat? Ja, god, die zag het vet goed. Oh, Daantje, wat vind je er nou van? Wat vind je hier nou van? Vind je dit leuk? Ja. Vind je dit nou leuk? Kijk, de kleren zijn nat. Daar de tepels, daar de tepels. Kijk, die komt, jongen. Ja, die tonnenbroek, jongen, dan kan je liever achter dan ik er ook in. Hé Daan, ik vind je echt boomgeil zo. Ja, je bent nou toch gewoon nat, hè? Doe je broek lekker uit. Toch? Nee, uiteraard. Moet ik hem stopzetten? Ja, graag.